Unboxing. Oké, mama gaat dus iets aangeven in onze hand waar wij niet kijken en dan zien jullie dat. Ja. Jay. Ja. Oh ja! Dit zijn de Turbo joggingsbroeken en deze waren €8 van de Zeeman. Doe die armen even los Ja, van wacht, elkaar. kijk. Die zijn echt cute. Heel cute. Ja, die dus. En ze waren €8. Dus een koopje. €8, lekker zacht joggingsbroekje van de Zeeman. Oké, tweede item. Deze. Ja. De flare leggings. Ook van de Zeeman. Heel leuk. Gewoon een legging, maar dan met €7. flare. En deze was €7. Er zit een klein ribbeltje in. Kijk. Hebben ze net allemaal nieuw. Heel leuk. Heel Lekker stoffie. cute. Oh ja, en jongens. Weten Oké. jullie dat ze nu Nike verkopen bij de Zeeman? Nou ja, Oké. even oogjes dicht. Ja. Oh ja, deze is echt Laat Mia eventjes. Ja? de... Mia heeft dan ook een flare broekje met een Zeiger. panterprintje. Ook met dat ribbeltje erin. En welke was dit ook weer? Ja, ook €7. Dan heb je allemaal leuke broekjes. Echt leuk. Jayana. Ja? En Che? Ik heb dit leuke vestje. Hij is echt koket. Echt super schattig. Weet je, dit. En dan kan je zo heel cutesy en demure. En deze was €6. Dat is echt heel goedkoop. En dan hebben we deze eventjes. Die doe ik even los voor Che, voor Mia erbij. Bij dit Hier, broekje. die hoort gewoon bij dat broekje. En die was maar €5. Maar, Met zo'n roeseltje. dat zit ook in de Allemaal broek. van de Zeeman. Dus ga maar even snel kijken. Ook in het zwart. Zullen we hadden ze gewoon hem. gaan pakken? Ja, oh, wacht. En deze voor papa. Oh ja. Pap. Kijk. We hebben een heel leuk pak voor jou. Wil je Van komen? Mike. Ik laat de broek zien. Wacht even. Hoe duur Ik is de die? trui. €35 en die trui €30. Kijk. Kun je nu dus ook bij de Ja. Zeeman kopen. Nike. Gewoon zo'n Nike pak. Kijk dan. Hoe En leuk. deze trui. Vind je niet leuk? Ja? Ja. Oké, maar... Ja. Kijk. Deze zijn echt cute. Ook Ja, voor Valentijn ja, ook. maar dit hele pak kost gewoon €12. Dit is Compleet, trui. hè? Dat is toch niet te geloven? En deze Bij de Zeeman. heb jij toch ook? Ja. Dat hebben ze ook in mama. Die heb ik- Dit is... €6 de broek en €6 de trui. En hij is gewoon echt een goede stof. Ik vind en het ik heb echt hem ook. cute. En En mijn voor de moeder... vrouwen is die Zacht. €24. Bij elkaar. Het is echt een We heel hebben leuk allemaal pak. dezelfde Heel voor de leuk grap. setje. Allemaal bij de Zeeman, jongens. Ook nog in andere kleuren. Dus kom. Oké, dan Nou. alleen nog hebben we nog iets van kleding. Oh ja, daar dit. Mag ik even uitleggen? Ja. Vanavond heb ik zeg maar een feest op school. Jankt alweer En daarvoor zijn we ook van, naar de Solo feestje. geweest en zo. En daar had ik dus even gewoon een wit shirt voor nodig. Nou, alle shirtjes van de Zeeman zitten gewoon super lekker. Prima. Dus. Maar het is geen prima. Prima. Nee, of die tas. Oh ja, niks is van de Nou, prima. en gewoon eventjes karamel. Snoepjes. We hebben heel veel lekkere snoepjes. Oh, omdat ik iets had gezien hoe ik een vendingmachine kan maken, heb ik... Maar die gaan we nog even testen. Ja, maar die gaan we nog wel testen. Maar oké, mag ik nu mijn feestding Meiden laten? hebben disco, veel in ieder geval de oudste. Maar dan hebben ze allebei zo'n En dan heb ik pet. zo'n Hier. petje, maar ik weet nog niet of ik deze de hele tijd op doe, want dat zit misschien Laat een ik beetje zien. vervelend. Ik heb van die gaten handschoenen. Echt superleuk. Ja, want het is dus met neon. Neon. En dit is gewoon Oranje super dingen cute. van je Van haar. in mijn haar zo. En Mia heeft dan die. Kijk. En Mia heeft deze nog. Die zijn allemaal van de Solo trouwens. Ja. En dan heeft ze Zo'n neon bracelet. samen met zo'n ketting. Kettingjes. Mia heeft nog leuke oorbuds. Dat is allemaal van de Solo. Heerlijk zitten die. Scrunchies voor in Che de haar. En dat was het. En dit. Dat was het. Oh ja. In de volgende video gaan we een Get Ready With Me doen voor het feest. Ga ik doen. Ja, dus tot de volgende keer weer. Vinden jullie het leuk? Dan willen jullie er nog meer zien? Laat het Laat weten. weten. Doei doei. Mwah.